Langzaam tikt de klok, de tijd voorbij. Voorbij ging ook het spel van jou en mij. Het spel der liefde, het spel met vuur. De vlam was hevig. Ja, Walter vindt het al goed. Ja. Het nam mijn hart, het nam mijn droom. Ze zijn voortaan in Rome. Willen geven. Verloren hart, verloren droom, waar moet ik heen? Je was toch alles en nog meer in mijn leven. Ik roep je naam, je antwoordt niet. Je denkt heel zeker niet aan mij en mijn verdriet. Er is geen hoop meer, ik weet het wel. Voor jou is liefde toch maar een spel. Verloren hart, verloren droom. Geluk ging mij voorgoed voorbij. Onvoorstelbaar. Mag ik eerst weten hoe je heet? John Leo. John Leo. En van waar ben je? Van Geel. Oh! Dat is nog nooit gebeurd. En, nog nooit? Nee, ja. De meesten worden gecollokeerd, hè. Ja. En hoe oud ben je? 66. Alright. 66, ja. Ah. Ik kan alleen maar zeggen, dit was feilloos. Zelfs niet de perfectie nabij. Dit was perfect. Wat mij vooral opviel en wat ik geweldig vond als ik omgedraaid had, was het gemak waarmee je dat doet, waarmee je dat nummer brengt. Want je moet leveren, je moet afleveren. Je moet het verhaal vertellen, maar je moet het ook zingen, want het is geen gemakkelijk nummer om te zingen. Hè? Helemaal niet. En je deed het alsof het niks was. Alsof je een boterham aan het eten was. Zo simpel. En dat maakt het voor mij zo interessant om daar iets mee te gaan doen. Want je hebt een stem waar je heel, maar dan ook heel veel kan mee doen. Meer dan alleen dit soort van dingen. Speel je veel? Treed je op? Ik heb een band van 8 mensen. Ja. En we hebben ooit Helmoet heel veel begeleid. Veel komt regelmatig begeleid. Maar, echt? Allee. Ik had zijn stem herkend. Oké. Okay. Ja. Oh. Ja, dat was natuurlijk 180 na 200 optredens per jaar. Wauw. Oh, okay. Wel, ik kan één ding zeggen. Hè. Ik ben ongelooflijk blij dat ik nu eens met jou kan werken. Ik ook. Ja. Ik ben ook blij. Ga je mee? We trappen daar wel op. Dank je wel. Proficiat. En ik kijk echt naar uit om te gaan samenwerken. Tot ziens.